bom ano, na primeiro lugar, feliz ano. Paturene que está seguindo nos edição número 3 de Papiacu. Cada dia mais nós estamos profissionalizando, então me estou muito contente com nós para acessar aqui. Mas isso aqui é parte mais importante que nós que seguir logra e brinda e seguro canando chegando na eleição de reino, seguro de Holanda, mas também na Corsou, 19 de março na Corsou e 17 de março na Holanda, para a Tweede Kamerverkiezingen. Então, cerca nós na eleição de Staten, eleição de Parlamento de Corsou, 19 de março próximo. Meu nome é Guilherme Marcelina. Sempre nós estamos em coisa interativa, nós queremos em coisa bom. Então, Papiacu, tem para Uni e Brug. Uni e Brug, que é a visão que nós mira, seguro, a mim e também Jaap Jonkers, de CDA, número 27 de CDA, a mim número 4 de PNP. Mas nós estamos único diáspora. Essa aqui é Brug, para formar que tudo custa possível, mientras tanto, nós trabalhamos arriba, então, junto, nós estamos chegando a melhor bem-estar para nosso país. Então, esse é a coisa mais importante. Hoje nós temos tópico sumamente interessante. Nós temos invitado a nos visa experto na uma conversação conosco de quadro aqui. Então, nós temos para Abo, que está seguido de Papiacu via de entrevista com nós estamos sempre para tocar tique mais cerca de Bosso. Então, especial para bem também na líder do Partido Nacional do Pueblo, senhora Ruth Milda Larmoni Cecília. E mesora, ga ik Jaap naar voren brengen. Want Jaap, Happy New Year. Happy New Year to you too, man. Wat heb je allemaal gedaan dit nieuwjaar al? Nou, vooral heel veel met de campagne bezig geweest, maar ook uitgekeken naar vanavond. En met twee heel bijzondere gasten die wij vanavond in onze show hebben, die ons gaan meenemen over wat het thema welzijn en zorg allemaal behelst in de brug tussen het Caribische deel van het Koninkrijk en Nederland. Gwendel, ik zou zeggen, haal ze er vooral bij, introduceer ze. Want dan kunnen we snel het gesprek aangaan. Zeker. En zoals je al net hebt gezegd, welzijn is een heel belangrijk thema. Het heeft te maken met de leefomstandigheden die we hebben binnen ons Koninkrijk. En dat is heel belangrijk. We hebben Brenda samen met ons, maar we hebben ook Dr. Rick. Dr. Rick Stewart zit ook bij de lijst van PNP, een cardioloog. En Brenda is onze dynamische vrouw. En ook van het Caribisch gebied, maar zij woont in Zeist, CDA Zeist. Iedereen kent Brenda. Brenda is the heart, let's say, that we are having, that also joined me together with the Jaap campaign. Dus vandaag gaan we een hele leuke Papiacu gesprek met elkaar hebben. Maar most importantly, wat is de brug binnen de diaspora die we mee kunnen brengen voor het welzijn, voor onze punten, maar ook iedereen die ook commentaren daarop heeft en hoe ze ervan vinden dat we moeten doen. En specifiek voor de diaspora van de Antillen binnen het Koninkrijk. Dus Brenda, ladies first. Oh, thank you. Welcome. Thank you so much. And I'm very happy and a blessed new year to all of you, all of your viewers, but especially to these special two candidates around us. But Sam, when we're talking about welzijn and feeling good, it makes me think of what my grandfather always used to talk about. I had a grandfather from St. Martin, and he would sit under the mango tree. And everybody in the street would pass there, and they would talk. But you also had my grandfather from St. Kitts, who would sit under the breadfruit tree. Politics was there, the main issue. Now, there's one thing you need to know about breadfruit. It grows and it becomes large, and you can make so many dishes out of it. Pero, Bassam, ik denk voor onze Nederlandstalige luisteraars is het echt ook beeldend als wij nu tegenwoordig zien in welzijnswereld dat we kunstmatig allerlei vormen van communicatie moeten opzetten. Een soort praatbank of een bankje waar je elkaar kunt ontmoeten. Een koffieochtendje. Terwijl in het Caribisch gebied, en ik heb voorbeelden genoemd van St. Kitts en St. Maarten. Maar als ik nou voorbeelden noem gewoon van Curaçao
ook daar had je Groovy Parks. En dan zat je daar gezet. Het is mijn tijd, hè? Groovy Park. En dan zat je daar onder zo'n boom en alles werd besproken. Maar er was één ding wat bovenaan kwam. En dat was respect voor elkaar. Want dat is de basis van je omgeving. En dan voel je je goed. Als je met een vreemde praat en je loopt weg en je hebt het gevoel van, God, er heeft iemand aandacht aan mij gegeven, er heeft iemand geluisterd. Of dat was een leuk idee. En daar zou ik het vandaag over willen hebben. Laten we met elkaar communiceren. Bouw aan ons sociaal netwerk, maar vooral met respect. Precies. Ja, Dr. heel Rick? mooi. Goedenavond in Nederland. Goedemiddag op Curaçao. Felice Aya. Gelukkig nieuwjaar. Ook een gelukkig verjaardag van mevrouw Lila Moni. En Brenda, very glad to see you back all the time. In Curaçao, I saw you before. Beside Maria. But in Holland. Long ago, right? Last year, wasn't it? Yeah, but one of the Lezingen, yeah. But when I see you, you know, I feel so warm and happy to see you because we go way back and in great things too. So glad to see you're on the list also. Thank you, Brenda. Made a decision, but you know, I was always there. Yes, I know. Doctor, when you hear about welzijn, what does that mean for you? Welzijn van onze mensen binnen het Koninkrijk. Wat does that? Welzijn, Wendel, is een groot woord. Het betekent eigenlijk een balans tussen geest en lichaam. En je levensfilosofie. En het Koninkrijk is gesplitst in eigenlijk verschillende onderdelen afhankelijk waar je bent opgegroeid. Ik kom uit Aruba en ik ben van Indiaas-Afrikaanse afkomst. Dus mijn moeder is Hindoestaanse eerste generatie buiten India. Als je naar Aruba kijkt, is er een eenheid vanaf de liedjes die we hebben geleerd op school, was Aruba Nos Patria. Op Curaçao is er een verdeeldheid dat versterkt werd over de laatste 10 jaar. Ik heb op Sint Maarten gewerkt en daar is er ook een eenheid. Bonaire is er ook een eenheid dat nu enigszins kapot is gemaakt. In Nederland heb ik gewerkt als je zit mijn goede vrienden woonden laten we zeggen, in Twente. Daar heb ik verschillende zomers bij boerderijen doorgebracht. Het is heel speciaal. Het is heel anders dan wat we noemen de driehoek Amsterdam, Rotterdam, Utrecht. En hetzelfde geldt voor Groningen. En ook bij mijn vrienden waar ik doorbracht in het zuiden was het een heel andere sfeer. Dus welzijn in elk gebied is in feite afhankelijk van hoe je bent opgegroeid, de zekerheden die je hebt en vooral je cultuur om je heen waar je jezelf warm, geborgen voelt en gelooft in wat er gebeurt. En de kans krijg je om te ontwikkelen op een manier dat bij jou past. En niet in een vorm dat gegoten wordt dat je moet doen. En dat is natuurlijk moeilijk, begrijpelijk. Kan niet voor iedereen, maar we moeten wel naar streven. Zeker. Zeker. Ja. Als je hoort over het respect voor elkaar, als we zien hoe belangrijk het ook de dynamics of een koninkrijk, want samen met Dr. Rick en Brenda zie je ook dat wij allemaal wereldburgers zijn. We komen van verschillende achtergronden en samen een mengelmoes en hier zitten we in het koninkrijk, maar het heeft wel belangrijke speerpunten voor ons in de zin van, als jij bijvoorbeeld in de zin van armoedebestrijding en ik ook, armoedebestrijding heel hoog in de vaandel hebben, maar ook we moeten kijken binnen het kloof dat wij samen met respect voor elkaar moeten gaan bouwen om het verbetering voor onze toekomst, voor onze next generation, voor onze citizens on our countries. En je hoort belangrijke speerpunten die je kan gebruiken in de zin van niet alleen maar het verbetering, maar ook als we praten over gezondheid. En we zitten in de COVID-periode, alles, dus onze welzijn is ook erin getast.
binnen het proces. En hoe kunnen wij er samen naartoe kijken dat wij de welzijn van onze mensen kunnen verbeteren? Laten we zo die vraag stellen. Hoe kunnen wij er naartoe werken om de welzijn van onze mensen erna te verbeteren binnen het situatie, de crisis die we hebben, de pandemie die we nu kennen? Ja, dat is een vraag die denk ik ook heel goed past naar onze gasten toe. Precies. En dan wil ik even een bruggetje maken ook naar hetgeen wat Brenda zei. Namelijk dat onder de grote boom werden de mooie dingen van het leven besproken. En ja, misschien missen we als Koninkrijk wel een boom waar we met z'n allen onder kunnen zitten. En waar we de zaken bespreken zoals ze zijn. Ja, Brenda, toch ook wel een vraag aan jou. Waar zijn wij de connectie met elkaar kwijtgeraakt? Zijn we de connectie kwijtgeraakt? En heb jij er een beeld bij hoe dat is gebeurd? Weet, het is heel vaak wat ik merk als welzijnswerker in verschillende wijken. Want heel veel mensen kennen het niet zo goed. Maar je hebt iets van de wijk waar ik nu werk, 163 verschillende nationaliteiten, afkomsten en dergelijke. En een van de dingen die we merken is dat er heel veel polarisatie gaande is. En polarisatie in sociale zin. Van groepen trekken bij elkaar. En ja, want die is beter dan die. En dat groepje die van dat land afkomstig is, die is juist niet goed als die van een ander land. En als we het hebben over de jonge studenten, laten we het daarover hebben. Er komen veel jonge studenten naar Utrecht, regio, om te studeren. En dan gaan ze op kamers. En als je geen deel bent van de samenleving, het enige wat de mensen zien is jouw kleur. Dan weten ze niet dat jij een goede debatvoerder bent. Of een goede kokkin. Of iemand die een mandoline speelt. Want je blijft in je eigen kokon. Kijk, dat bubbel nu met corona is iets heel anders dan in sociaal-maatschappelijke zin. Want iedereen blijft bij zichzelf en dan kennen mensen jou niet. Het enige wat ze zien is dat kleurtje die daar loopt. En ik denk dat dat een rol is waarbij we merken dat mensen toch zich comfortable voelen bij een bepaalde groep of een soort, ja, het klinkt heel gek om te zeggen, maar bij de groep waar zij dus geaccepteerd worden. En misschien is dat de boom, acceptatieboom. De boom waar wij kunnen accepteren dat er verschil is. En dat Nederland is veranderd. Maar Curaçao, van ons in Curaçao, tambe a cambia. Curaçao nota existi di puro, Curaçao nasce, di cuna. No, dank je Dios, no. Curaçao is ook divers geworden. Curaçao is ook veranderd. En ik gaf als introductie ook mijn roots in een vogelvlucht. Maar in feite is er altijd wel een link met die of gene. Of je nou van Saba komt of van St. Kitts. Er is altijd wel een link. En ik denk dat als wij die acceptatieboom zouden gaan planten. En Gwendel, daar kijken we jou aan. En Rick, die kan je daarin goed steunen. Laten we die zaden planten. Dat wij elkaar kunnen leren kennen. Maar zo, als je iemand leert kennen, dan kijk je niet naar de uiterlijke of waarop ze gestemd hebben of wat ze aan hebben. Nee, dan kijk je met ogen van, goh, wat heb ik een waardering voor die persoon. Ja, prachtig antwoord. En ik zie overigens ook dat we nu een vraag binnen hebben van Tania aan Dr. Stewart. Dr. Stewart, ben je er nog? Ik zie het beeld even op zwart. Dokter, ben je er nog? Ik denk het niet. Maar ik heb ook gezien, ja, misschien ging hij iets zetten en dan is het ja. Maar ik heb ook gezien dat Gerald Thiel, ja, dokter, ben je er? Ik heb er iets gehoord. Maar ik heb ook een comment van Gerald Thiel gezien. Ik weet niet of, ja, precies. En hij hoopt dat het niet alleen bij praten blijft. En dus wat wij aan het woord zetten is, en dat is ook heel belangrijk dat u weet dat dit proces ook niet alleen maar bij praten is gebleven, maar dit is ook een actie van de boom. Nossa plantando simia
Dus het is de zaden die we nu aan het herstructureren zijn. En ook helpen om die kloof binnen het koninkrijk, de nauwe banden die we hadden en ook die we moeten blijven koesteren. Niet alleen maar bijvoorbeeld voor welzijn, maar ook de andere gebieden. En gedurende ook onze episodes van Papier Koe zal je ook kunnen zien hoe wij, dokter is terug, zal je ook kunnen zien hoe het proces loopt met de ideeën die we ook samen met iedereen, dus turhende kuta participando, kuta forma parte do processo, ta sinti a importância de como está único e pensamento. Want de diaspora moet ook proactief met elkaar doorgaan. Het gaat niet alleen maar van onze rechten, maar ook onze plichten, zodanig dat we meer in solidariteit eruit kunnen komen. Ik weet niet of Jaap nog een commentaar, vooral na wat Brenda ook allemaal naar voren heeft gebracht. En voor Gerald Thiel bijvoorbeeld, zodanig dat hij ook extra de energie krijgt die we heel goed binnen het Team Koninkrijk aan het werken zijn. Nou, een kleine aanvulling dan als het gaat om, ik hoop dat het niet alleen bij praten blijft. Dat vind ik een hele mooie opmerking. Omdat er een soort van actiegerichtheid op in zit van wat gaan we nou doen. Een van de dingen die we gaan blijven doen is dat we Papier Koe, dat stopt niet als de verkiezingen voorbij zijn. We hebben de vorige keer ook al besproken. We gaan ermee door. We willen deze brug die we met elkaar aan het bouwen zijn, die willen we ook na de verkiezingen gewoon daaraan doorwerken. En aan de andere kant, op het moment dat de verkiezingen voor Gwendel en mij positief hebben uitgepakt, dan willen we ook samen met jullie, al onze kijkers en luisteraars, daden en woorden samenvoegen. Betekent dus ook dat we de opmerkingen die jullie nu maken, of de ideeën die jullie naar ons toe brengen, dat we die ook heel serieus nemen en dat we daar echt naar gaan kijken van, wat kunnen we daar nou aan doen om dat handen en voeten te geven. En een heel mooi voorbeeld vind ik in het gesprek van vandaag, de participatieboom. Het is misschien niet meteen dat opgenomen kan worden in het statuut van het Koninkrijk, maar het zou toch heel mooi zijn als we nou zoiets, zo'n idee kunnen verheffen naar een mooie, blijvende manier van met elkaar in gesprek blijven. Als eilanden en als Nederland. Ik zie trouwens dat de dokter weer terug is. Een vraag vanuit het publiek. Dr. Stuart, wat is uw visie op de volksgezondheid op Curaçao? Dat is een mooie vraagstelling. Onze volksgezondheid is een beetje anders dan die van Nederland. Omdat door de gemengdheid hebben we een ander soort ziektebeelden dan je normaal in Nederland ziet. Of je ziet ze wel, maar ze komen niet in clusters samen. Dus bijvoorbeeld bij de donkergekleurde bevolking, de Joodse bevolking en verschillende andere soorten bevolkingen is het zo dat als je iemand ziet met een hoge bloeddruk, dat een cijfertje is het eigenlijk het puntje van een ijsberg waar heel wat meer onder zit. Dat betekent dat je dus op Curaçao een heel andere aanpak moet hebben dan je in Nederland gewend bent. Waar in Nederland denkt men altijd in één punt. Iemand behandelt hypertensie, iemand behandelt suikerziekte, iemand behandelt reuma, etc. Op Curaçao komt het bij één persoon als in feite tegelijk voor. Het betekent dat wat je geleerd hebt, moet je kunnen toepassen in deze samenleving om het succesvol te maken voor je patiënten. Bijvoorbeeld astma, het komt heel vaak voor op Curaçao en wordt niet herkend. En al die dingen komen dus samen voor in één persoon. Betekent dat je dus je aanbod aan je patiënt toe moet wijzigen ten opzichte van hoe je dat geleerd hebt in Nederland. Je moet een holistische benadering hebben naar je patiënt toe. En vooral wat heel belangrijk is, we spreken in het Engels over cure and care. Maar zonder care is er op Curaçao geen cure. Dat is heel belangrijk. Het is yin en yang. Als je niet zorgzaam bent voor iemand, is er ook weinig geloof in wat je doet. En dan kun je de mooiste, prachtigste behandelingsmethodes hebben, maar je mist het meest belangrijke punt.
En dat is je zorg of je liefde voor je medemens. Als je dat niet hebt op Curaçao en ook in de Antillen, waar ik gewerkt heb op verschillende eilanden, dan sla je het plank volledig mis. En ik denk dat het is in Nederland ook belangrijk, dat weet ik heel goed, want ik heb daar ook 15 jaar gewerkt en gestudeerd. Wat ik zie en ik het gevoel heb als ik hier Nederlandse patiënten zie, is dat men de weg kwijt is geraakt enigszins in Nederland voor wat betreft dit soort dingen. Van mijn collega's die ik hoor die weg zijn gegaan uit Nederland en die ermee gestopt zijn, vind ik het heel erg. Want het waren bijzondere personen, maar helaas zijn nu reeds vertrokken. Zeker. En ik denk dat het geldt voor de gezondheidszorg hoor. Het geldt voor het leven in het algemeen. Ik heb de indruk, en niet de indruk weet vrij zeker, men heeft een ander god gevonden, dat heet geld. En als iets niet klopt in de cijfertjes, ja, ik zie jou glimlachen, dan is het niet goed. Ik denk dat de paard achter de kar heeft gespannen. Want geld is in feite een wisselmiddel. Het is net als je 2 aardappelen wisselt voor 1 ei. Maar waar ging het in feite om? Het ging in feite om het welzijn van de persoon. Nu gaat het om welzijn van geld. Dus waar zijn we mee bezig? Het is toch te gek als je kijkt naar de verpleging in Nederland die zich echt, ik heb met hen gewerkt, zeer gemotiveerd en alles en nog wat. En in feite kijkt niemand naar deze mensen om. Zich niet afvragen of ze meer dan, weet ik, 10 uur per dag werken. Niet interessant. Dus dat vind ik heel triest. En zo zijn nog meer dingen in Nederland. Brenda had het net over polarisatie. Polarisatie gebeurt heel vaak als je mensen het idee geeft dat ze beter zijn dan een ander. Of dat ze de ander kunnen overbluffen. Of dat ze de taal niet optimaal kunnen beheersen om zich te verdedigen. Je drijft ze in een hoek. En daardoor krijg je de ene zich beter voelen dan de ander. Maar is het reëel zo? Je kijkt niet naar de mogelijkheden die andere mensen bieden. De multifacetten die mensen hebben. En dat wordt in Nederland duidelijk ingekort. Iemand die bij wijze van spreken medicus is medicus. Hij kan geen gitaar spelen. Hij mag niet in een vechtveld staan. Hij mag geen lessen geven in martial arts. Hij mag geen andere dingen. Hij is dokter. Klaar, punt uit. Ben als je uit het veldje stopt, dan kan het allemaal niet. En dat is natuurlijk jammer, want zo ontwikkel je niet iemand zijn welzijn. Iemand moet de kans hebben om alles te doen, als hij het goed kan doen. Zonder ander uiteraard ten nadele te komen. Dus onze volksgezondheid is hier divers en we moeten het gewoon anders bekijken dan in Nederland. In die zin zie je wel dat wij... Ja? Ja, ga je gang, Benno. In die zin zie je wel dat wij binnen het proces van een participatieboom, laten we zeggen, net zoals de idee dat Brenda heeft gebracht, het verbetering van bijvoorbeeld onze dataverzameling kunnen aanpakken. Of een betere infrastructuur voor onze mensenrechten binnen het Koninkrijk. Want al die processen en pijnpunten, laten we zo zeggen, binnen het Koninkrijk, dat de dokter ook zelf benoemt binnen zijn visie. Nederland kan ook van Curaçao leren in die zin. Of de Antillen leren, de voormalige Antillen, laten we zeggen. Dus de best en de kas, laten we ze zo noemen. De best en de kas. En zelfs voor het proces om die grote kloof, want men denkt dat je van infrastructuur of dat je van een landelijke structuur moet veranderen om die menselijke dingen te kunnen verbeteren. Maar daar ligt het niet in. Het ligt aan onze daadkracht om samen erover te hebben, eerlijk erover zijn, want die kloof is al begonnen bijvoorbeeld voor de eilanden sinds het begin. Maar het is een proces dat wij samen eruit kunnen komen. En als je dat als uitgangspunt ziet en belangrijk vindt om zodanig met een participatieboom-idee bijvoorbeeld binnen het Koninkrijk, als dat bijvoorbeeld voor ons als designers, Jaap,
een possibility is om een nieuwe, in het proces van het dynamischer maken van onze democratische stelsel, een participatieboomconcept in kunnen zetten bij onze statuut, helpt het bijvoorbeeld voor in het welzijn tegenover huiselijk geweld, kindermishandeling, vrijwilligerswerk. Dus ik pak het een beetje breed aan, maar daar kun je zien dat samen met de participatiebron en vooral in de zekerheid, wat dokter zegt, ook in het gezondheid, heel belangrijk, dat wij die belangrijkste punt vinden, dat alles begint en eindigt met de solidariteit, ons respect voor elkaar en hoe we samen samen de verbeterpunten kunnen vinden. Ik weet niet wat jij ervan vindt, ja. Ja, natuurlijk. En ook die dialoog, hè, want daar gaat het uiteindelijk om. Dat we de dialoog weer met elkaar opzoeken. En dat we, de participatieboom vind ik eigenlijk een fantastisch idee. Waarin we, dus dank Brenda, waarin we belangrijke thema's met elkaar bespreken. En ik kijk ook even naar de comments. Dan zag ik ook dat Henri Isenia, die zei ook van, het is een heel mooi verhaal, maar in mijn ervaring zie ik dat het dagelijks leven ook wel eens een tol eist bij de mensen. In sommige wijken zijn mensen meer bezig met overleven dan met wat anders. En ik denk ook dat dat een onderwerp is om met elkaar aan te pakken. Want als we het hebben over welzijn, moeten we echt dat zorgen voor elkaar. Wat het CDA-programma ook zegt. We moeten er zijn voor elkaar, we moeten zorgen voor elkaar. En dat begint bij heel veel mensen al. Gewoon met brood en boter. En alles wat meer komt, dat is mooi meegenomen. Maar ik ben het helemaal eens dat er ongelooflijk veel mensen zijn op de eilanden, maar ook in Nederland, die bezig zijn met overleven. Zeker nu ze bijvoorbeeld hun baan zijn kwijtgeraakt tijdens de coronacrisis. En dan is het in dialoog blijven is heel mooi, maar het moet ook resultaat opleveren. En ik denk dat het heel goed is dat we ook daar nog even bij stilstaan. Van wat gaan we nou concreet doen om ervoor te zorgen in Nederland, maar ook op de eilanden, dat we mensen die aan het overleven zijn, de helpende hand toesteken. Brenda, je wil wat zeggen? Als ik mag toevoegen hieraan. Zeker. Het begint eigenlijk ook bij u, de kijkers. Si boto escucha, boto waak nos hoor ik hier, no? Corbon, horen nos ding over die participatie. Nos que men die tambe. Pues, doe mee. Voorbeelden. Aboriki Jaap, daarbij rond differente steden. En dan heeft hij kleine gesprekken, want het is corona, op de fiets. Dan gaat hij fietsen in de kou. Sali, spreek af. Mieke Toppen, ja. En weet je, ik hoorde je dat zeggen, ja, maar een van de dingen wat mij opvalt is dat als je je stem niet laat horen, dan weten wij ook niet. Of dan weten, ik ben dan welzijnswerker, maar dan weet ook de politiek. Stel, jou komt in de Tweede Kamer. Dan kan die namens jou die nu kijkt ook spreken en zeggen, ja, maar wacht even. Dat roep je nou wel zo. Maar in die maand, in februari, 14 februari, is die hier, onze Valentijnsdag, heb ik meegekregen dat. En het is heel belangrijk dat wij ook leren om mee te doen. Kom eruit. Ga praten en tegenwoordig kan je met teams zoveel doen. Maar ook even als er dus activiteiten zijn. Of organiseer iets samen met elkaar. Want die boom, die kan alleen maar groeien als het gevoed wordt. En het is niet alleen water. Het is gewoon voeding. Het zijn voedingsstoffen. Dr. Rick zei het net heel goed. Het gaat ook om liefde. Er is een bepaalde passie voor nodig. Maar het betekent wel een actie. En ja, de opmerking van de heer Isenia was ook van mensen zijn heel erg bezig met overleven. Dat klopt. Maar stel je voor, je woont hier al 6 jaar, 16 jaar, 26 jaar. Je hebt nooit meegedaan en toen kwam corona. En waar is jouw sociaal netwerk? Wie ken je op wie je kan steunen? Bij wie kan je dan even te raden van hoe heb jij dat opgepakt? En soms gewoon een wandeling maken en toch even heel kort een gesprek. Dus participatie is 1, maar dat kan je niet forceren. Dat moet gevoed worden. En dat kan alleen maar gevoed worden door onze mensen. En op Curaçao kan je het nog makkelijker maken.
Hou rekening met toka die keda, dus ga niet buiten, doe niks wat niet klopt. Ze hebben een avondklok daar, ja. Maar, dus doe dat niet dan. Maar maak een wandeling. Ik zag vanmorgen een neef van mij, die was heel vroeg aan het wandelen. Hartstikke leuk, want al wandelend kom je iemand tegen en je groet. En dat is al een manier om contact te leggen. Het is niet groter dan dat. En dat kost je, ondanks de stress van werk, eten, voedselbank, geeft het je een soort, ik hoor erbij. I am part of the community. My voice counts. En dan blijft het niet bij praten, maar dan blijft het bij groeien. Een groeiende boom. Prachtig. Echt. Je hebt nog een vraag, Gwendol, van Tania. Zou je die kort kunnen uitleggen? Ja, precies. We praten niet alleen maar over de diaspora. Even uitleggen voor de kijkers wat diaspora betekent. Diaspora is alles wat wij samen, was bijvoorbeeld, dus diaspora, dat toerheen que forma parte de imensa nationaliteit, pero que verspreid rond over de wereld. Dus het is een volk die verspreid is overal. We zijn Nederlanders, dus qua nationaliteit. Dus alle Nederlanders eigenlijk die Papiaku kunnen kijken en ook de beautiful, de mooie talen die we gebruiken en onze samenhang kan zien, dat zijn de diaspora. Mensen die allemaal komen van dezelfde uitgangspunt en als volk, als mens, dat is de diaspora. Dus toerheen kuta bini, die toerparti kuta uniri bun punto. Ante e punto di nationaliteit sta uno. We verdelen bijvoorbeeld de Europese Nederlanders, maar ook de Caribische Nederlanders, de Curaçaoënaars, de Arubanen, de Saint Martianen, de Sabanen, de Statianen, de Bonaireanen. Dus dat zijn allemaal ook gedeelten van onze diaspora. En daarom noemen we ze diaspora. Heeft de Partido Nacional, die Pueblo, PNP en de CDA inmiddels diaspora-beleid in de regeerprogramma? Ja, wij hebben zeker ook al een samenwerking in stand. Niet alleen maar via de politicus Jaap Jonkers en Gwendol Marcelina, maar we zijn ook samen in samenwerking bijvoorbeeld met de vorming die we hebben gedaan. Maar ook niet alleen maar in vorming, ook zelf via onze organen. Bijvoorbeeld de Jongerenraad, de CDA en Juventud Nacional. Dus in die zin zitten we ook voor de diaspora dit aan het organiseren. En ik weet niet of Jaap, wil je nog vooral voor de kant van het CDA met de koninkrijkspunten erbij iets zeggen? Ja, nee, tuurlijk graag. Als het gaat om het CDA is het zo dat wij heel graag die hand willen uitsteken naar mensen die zeggen van help mij, ik zit vast, ik voel me vergeten of het gaat niet zo goed. Dat sluit ook heel goed aan bij de vraag van Carlos Manuel. Hoe krijgt het volk weer vertrouwen? En dat is een van de dingen waarom wij ook deze Papiaku zijn begonnen. Namelijk, laat ons weten wat er speelt, waar je mee zit. Alleen door dialoog, alleen door gesprek kom je weer nader tot elkaar. En als het gaat om een stuk vertrouwen, dan geloof ik er zelf heel erg in dat het ook echt zit in het mensen helpen. Ervoor zorgen dat we heel nauw in contact staan met mensen die ook hulpbehoevend zijn. Die zeggen van, ik steek mijn hand op, kom mij alsjeblieft helpen. Dan denk ik dat ik of Gwendol op de eilanden graag bij je op bezoek komen. Horen wat je verhaal is en kijken wat we eraan zouden kunnen doen. En natuurlijk, vertrouwen is niet van de een op andere dag daar. Dat snappen we zelf ook. Daarom dat Papiaku elke zondag terugkomt, ook na de verkiezingen. Want die brug, ook met jullie, willen we heel graag bouwen. Zeker weten. En vertrouwen is een woord die we echt... je moet geloof hebben in elkaar. Want je moet ook zelf in jezelf vertrouwen om in anderen te vertrouwen. Onze eerlijkheid zie je al hier. We brengen mensen samen met elkaar. We brengen de brug met elkaar. En dat brengt vertrouwen in elkaar. Dat geeft vertrouwen. Dit is al iets unieks. We hebben het nooit gezien binnen het Koninkrijk in deze wijze, dat wij op een digitale wijze mensen bij elkaar brengen. Meneer Rick Stewart, een cardioloog, een welzijn
lover en liver als Brenda. En dan heb je Jaap, die ook met zijn ervaring en alles en Grendel samen een verschillende brug aan het bouwen zijn. Maar het is niet alleen maar ons. Het gaat samen. Dus vertrouwen gaat ook samen. Net zoals die participatie. Het blijft bij ons samen. Ik denk dat Carl Manuel ook een van onze next gasten moet zijn. Want hij is ook iemand die ook heel veel in het culturele sector werkt. En onze next thema, onze volgende thema zal ook cultuur zijn. Dus in die zin, Carls, als je kijkt, let's stay in touch. Misschien kom je volgende week ook bij ons. Als je een gast wil zijn, dan hebben we ook een manier om het volk ook die vertrouwen te geven dat wat wij aan het doen zijn belangrijk is, maar ook eerlijk tegenover onze causes. We moeten gaan afronden. Ik geef eerst de woord aan Dr. Rick. Dr. Rick, uw laatste woorden voor onze kijkers, maar ook voor iedereen in de zin van, wat is uw uitgangspunt, uw zienswijze van wat wij ook in het gesprek zijn gegaan vandaag, maar over welzijn voor ons allemaal binnen het Koninkrijk? Het is heel kort, Wendel. Ja. Het is eigenlijk ook wat Karel Manuel eigenlijk naar voren brengt. Hè? Zeker. Het vertrouwen begint met, als je een afspraak maakt, je afspraak nakomen. En dat is heel belangrijk, ook voor diaspora. Als je terugkomt naar Curaçao, worden heel veel dingen afgesproken, maar men komt ze niet na. Maar dat is het gevolg dat veel van onze goede mensen na een jaar zijn weggegaan. Het doet me heel veel pijn als ik weet wie is weggegaan. Het tweede punt wat heel belangrijk is, je hebt belangrijke muzici, dus dat gaat me erg aan het hart. Je hoort niks van hun. Ze hebben men ziet het niet, men hoort het niet, men steunt het niet. Dat is zo belangrijk, ook een stuk voor vertrouwen. Maar het meest belangrijke in vertrouwen, wat ik kan vertellen, is liefde voor je medemens. Ten tweede, en kom je afspraken na. Dat is heel belangrijk. Voor de mensen is het heel belangrijk. Je kunt niet iets afspreken en vervolgens niet doen. Dat maakt alles kapot. Ja, helemaal eens. Hele mooie laatste met uw woorden. woorden geeft u hoop. Geeft u hoop, echt. Want het is de waarheid en niks anders dan de waarheid. Ja, kijk, ik heb altijd gezegd, als je een probleem wil aanpakken, dan moet je het herkennen, maar dan moet je het ook aanpakken. Het systeem van Nederland is maaiveld. Iedereen moet het met elkaar eens zijn. Mensen zullen het nooit met elkaar eens zijn. Maar we kunnen wel elkaar respecteren, liefhebben en onze afspraken met mensen nakomen. En vooral wat heel belangrijk is, bedonder ze niet. De Dalai Lama heeft een mooie uitspraak. Als je iemand niet kunt helpen, doe ze in ieder geval geen kwaad. Amen. Ja. Amen. Amen. Brenda? Shona, womensa. Ja, dit is een Chupa Bebe van Tanja. Zie, douche, you know. En dat kreeg ik van Tanja toen ik iets bestelde. Hamdipaas. Nou ja, lekker. Weet je, we zijn mensen, we houden van gezelligheid, maar we houden ook eigenlijk van zaken doen. En dat karaktertrek van ons, het zaken doen, dat je in het klein begin, remember the ladies that used to sell biachi of kutabende, cocada, you know, these little sweet, all of these good goodies. I got a sack of goodies from Tanya. It made me think of who we are. We are entrepreneurs. We want to do things. We willen echt gewoon keihard ondernemen. Alleen we moeten kansen krijgen. En dat vond ik van Jaap weer zo sterk. De kansenongelijkheid, dat wil hij weg hebben. De kansen zijn er. Laten wij die kansen pakken. En ja, Dr. Rick, met liefde, maar doorzettingsvermogen. En wat meneer Manuel zei, dat vertrouwen, dat is een soort verzekerde verwachting. Want ik mag een verzekerde verwachting hebben dat dingen die je zegt, dat die ook gaan gebeuren. En dat kunnen wij alleen met z'n allen aanbouwen. Let's just do it. I mean,
We already have the chupa bebe, so let's do the rest, okay? En overigens, tot ziens 14 februari, Valentijnsdag in Zeist en 15 februari in Utrecht, ja? Geweldig initiatief. We gaan op de fiets. Zeker, super. Iedereen hartstikke bedankt voor het kijken. Dr. Rick, Brenda, bedankt voor het meedoen. En heel mooi om te horen dat Carlos Manuel eventueel open staat, zie ik via de comments, om mee te doen aan het volgende thema over cultuur en identiteit. Dat is ongelooflijk belangrijk in de diaspora, in Nederland, op de eilanden. Wat betekent het nou om jezelf te zijn? Om, zoals ik bijvoorbeeld, een Zuid-Amerikaan in Nederland te zijn, of een Nederlander op de eilanden te zijn. Laten we het daar de volgende keer met z'n allen over hebben. Zeker. Jaap, Brenda, Dr. Rick. Dit maakt me alleen maar blij. Maar blij geeft bijna niet een hele antwoord. Het geeft hoop. En dit zullen we moeten gaan doen en blijven doen, zoals je zei. Maar alleen maar niet de kansen pakken, maar ook blijven creëren voor onze mensen. Mensen ook met hoop bieden en laten weten dat er is verschil wanneer wij de kansen pakken om te showen. We have to take the chances we have to create more opportunities in life. En dat is de reality of it. En wat wij doen met Papiaku, maar ook via het platform van Entrevistaku, kunnen we alleen maar bedanken. Het is onze eerste programma voor 2021. We zijn er dicht bij de verkiezingen. Maar dit verschil moet een ripple effect creëren dat iedereen hoort en blijft zien hoeveel goede dingen wij samen met elkaar kunnen bereiken. Want er zijn ook goede dingen die al aan het gebeuren zijn. En alleen moeten we die kansen blijven pakken en koesteren om in acties te brengen. En je kan het alleen maar geven als je de trust, de vertrouwen geeft aan Jaap Jonkers, nummer 27 van CDA. En dan heb je op Curaçao meneer Rick Stewart, nummer 28 bij PNP. En dan heb je Gwen Marceline, nummer 4. Dus het is belangrijk. En Carl, zoals je zei, dankjewel. Turhende, bombi nico bostan contenido nan, bombi nico bostan comentario nan. Mitaka disi seguro, Natalie com Javier, para oportunidade na nossa área, para arriba é plataforma aqui, então nós queremos brindar para a plataforma mais grande. We willen het alleen maar groter maken, dat iedereen ook die participatieboom, die komt. Want we gaan het schrijven, ja, die komt. Mas danke, Anto essa aqui, nós está sera nos programa de AWT próximo semana, já domingo próximo. Cuida curpa.